alles is jildwerk. Printplaatjes, het brengt al je jild op. En het weegt net zo vol, maar als je dan een zak vol van hebben, dan ja, hij bent patiënt. Ja, en dat alles voor het korps? Dat is al je voor het korps. Dat is al je voor het korps. Ja, ik heb alles wel, dus, en ik ga zo tijd. Want hoeveel hel je op elke keer dan voor het korps? Nou, we hebben in Trosnee haast altijd de rommelmerking van om bij de 10.000 euro. Per jaar? Per jaar. En hoe lang doe je dit al? Ik denk ik haast wel 30, 40 rommelmerken dingen. Ja, hè? Ja. Dus we hebben ook 3 of 4 ton. Ja, zo wat. Maar je hoort het ook net voor mogelijk wat een instrument. Ik ga jezelf ook insteken. Zo'n grote basis om bij de 10.000 euro. Nou, daar hebben we 4 wat van. En dan een hele bezetting, een wereld door een slagwerk. Daar rek ik niet meer uit. Ja? Ja. Dat is uiteindelijk geen volle beter op koor gaan. Het scheelt een bad zitten. Ja, niks in drukte. Nee. Een beetje contributie betalen en klaar. Ja. Nou, ik zie me wat chillen. Hoe hard ben je al eigenlijk? Zo'n zondag. Ik ben wel aardig kwik. Ja, Rob net de lood. Was je dat... Het was een luguber verhaal. Maar dat is een opdroege kat. Ik vond onder een berg rommel bij mensen. Moest ik het hak even leeg halen. En dus ik poes weer onder een stapel rommel bedaar. En daar is er gemummificeerd. Ja, wat moet het opbrengen? Dat wil ik dat. Ja, hij is de kip. Maar hij miauwt net meer. Breng me dat naar de zolder. En zie, dat is uw opslag. En die dozen zitten nou al onder hazes vol? Die zitten al je vol. Al je maar zo'n soort goed. Kopjes en pansies en boeken en alles. Maar je bent dus 70. Hoe lang ken je hier nog maar terug? Nou, ik denk dat het de laatste rommelmerk is. En dan maak ik maar wat meer slopen en ja, nou ja, dat is jumbel. Dus komende Koningsdag, Elsen iemand naar buiten gemolen. Rommelmerk. Rommelwerken. De matroa. Ja. We worden kwijt. Ja. En maar dat wordt misschien dus de laatste echte rommelmerk op mooi leven. Ja, ik denk het al. Ja. Ja. Spietig, maar we hebben een prachtige mooie club. Zoene club. Ja. Dus, niks te klaaien.